Want straks als het te laat is, dan... Wat een jaar om mee te maken. Nou, dus ik dat. Echt geweldig. Echt heel bijzonder. Zeker weten, zeker weten. En nu dit jubileumweekend, wie gaat het? Supergoed. Ja, ik ben toevallig ook nog penningmeester en ook dat gaat goed. Dat is helemaal kassa. Helemaal top, ja zeker. Goed. Wie heeft ze tot nu toe ervaren? Want toen heb ze natuurlijk ook al met de Rot van Elf al een paar jaar met. Ja, Dus zeker. toen is een beetje wat ik stink te wachten. Zeker weten. Maar ja. dan toch? Dan toch, ja. De ding dat ze alles weet, ook omdat ik al mijn hele leven bij de dameschaal, de kiergaal, de jeugdgaal, de dameschaal heb gezeten. Maar ik weet ook nog niet alles, dus het is echt heel erg leuk. Echt heel bijzonder. Ja. Ja. En zei ze van, ik kan het erin aanrooien zo. Natuurlijk, tuurlijk. Het is toch het allermooiste wat er is, vastelovend. Echt geweldig, ja zeker. En dan heb ze geluk dat je allebei in zo'n vereniging zit. Hè? Dat het allebei besmet zijn met het vastelovensvirus, zeg maar. Zeker weten, zeker weten. Ja, echt absoluut. Eerlijk. Heel veel plezier. Dankjewel, dankjewel. Ja dames, wie gaat het? Top. Ja. En een schone avond. Helemaal schoon. Wat wilt je tegen de uur zeggen? Wat bleef? Wat wilt je tegen de uur zeggen? Dat het heel goed georganiseerd is. Super op. Schoon. Wat plezier. Het elk jaar. Eigenlijk wel. Ja, wel hebben we dit. Goed. En ook voor de kinderen, het gaaien, het gisterom, we hebben ook elk jaar georganiseerd. We hebben 12 dagen top georganiseerd. Schoon om te horen. Wat plezier. Ja, hallo. Hey, fan van de uur. Ja, geweldige avond vanavond. Vanmiddag ook loop naar de pump. Zeker voor de eieren, senioren en een geweldige middag. Dus we zijn blijven hangen en we zijn nu weer hier. Heerlijk. Dat betekent dat het geslagen is. Dat blijft? Dat betekent dat het geslagen is. Ja, zeker weten. Dit soort dingen is altijd leuk voor de mensen. De buurt heeft er gewoon aan gedaan om dit soort koud te zetten op deze manier. Absoluut. Ja. En dan midden op een markt, midden in de stad, kan niet beter hoor. Nee, dat is ook zo. Heerlijk tussendoor gaan eten, hypermerk en dan weer hier vanavond feest vieren. En morgen de jubileumreceptie. Zijn we ook weer hier. Kieken we ook naar ons. Zo. Ja, heerlijk toch? Wel plezier. Dank je. Ja, korte reactie. Wie gaat het vanavond? Goed. Ja, vindt je het leuk? Ja, hartstikke leuk. Met wem ben je allemaal hier? Sorry? Met wem ben je allemaal hier? We zijn allemaal hier. Ja, we zijn allemaal hier. We zijn allemaal hier. Familie, vrienden. Vrienden, vriendinnen. Ah, goed. Ja, leuk. En kom je hier ieder jaar op carnaval te vieren? Woon je in Roermond? Waar ben je vandaan? Ik woon in Roermond. Ah. En dit is wel uniek nou hè, het jubileumfeest van de Ja, super. Bevalt het goed? Ja, hartstikke leuk. Leuke artiesten, gaaf, of niet? Heel leuk, ja. Veel plezier. Dankjewel. Ja, ik zie dat ze al lekker bitterballen bezoeden delen, of niet? Ja, heerlijk. Ja, op zo'n feestje van een uur moest je natuurlijk ook het eten hebben. Moest ze ook genoeg versterking Ja, bieden? zeker, zeker. Want we moeten ook drinken en eten, dus dat komt helemaal goed. En lang en laat volhouden hoor. Ja, we moeten nog even, dus dat wordt hartstikke leuk. En wie bevalt het tot nu toe? Hartstikke leuk. Ja, het is de eerste keer dat de uur dat uit, maar het is lekker druk en erg gezellig. Dus Zeer gespannen. prima, zeker. Dus voor herhaling vatbaar. Wat mij betreft wel. Zo, wat wil ze tot slot nog tegen de Ule en uw Linneke zeggen? Nou, in ieder geval hartelijk dank voor het organiseren van zo'n geweldig feestje. Toch, Echt heel erg leuk. super, wel plezier. Ja, dankjewel. En smakelijk. Ja, dat gaat lukken. Ja, ze hebben ze daar allemaal op. Maar snel zijn, want anders is het op. Ja, precies. Ja, kijk eens aan. Het feestbeest is ook aanwezig. Ja, we zijn er altijd bij, ja. Met heel veel om de geren, allemaal Ja. van die goede feestmakers bij de Ja. deur. Vrouwlie van de rattenkast natuurlijk, hè. Dat bedoel ik. Altijd bij, En hè. er altijd bij. Ja. Altijd
iets gezellig, hè? En amuseert je goed? Ja, super feestje. Echt geweldige tent, goed georganiseerd, chique artiesten. Dus ja, wat wil ze nog meer? Ja, wat wil ze nog meer? De vastelovend bij de Nul is al geslaagd volgens mij. Altijd. En net zoals op de Donderberg, hè, bij de Donderberg. In alle weken. Alle weken van Remuin. Want we Een doen beetje het. speciaal. Ja, absoluut. Ja. Maar we doen het samen. Ja, zeker weten. Spreuk van onze prinsen. De vriend van Remuin. Geweldig. Nog een schone avond. Ja, dank je. Ja, twee hoogwaardigheden hier. Vertel eens aan het publiek die niet weten Wimse Bus. Ik ben Prins Glenn de Tweede van CV Nendal, de Herkenbosch. En Nijverdig staat natuurlijk nemens minder aan. Ja, de stadsprins van Remuin en de prins van de Nul. Joost 1, jubileumprins dit jaar. Samen dit feestje beleven vanavond, heren. Wie gaat dat? Ja zeker, nou, ja, niet alleen Joost, maar ook Veer hebben een 8x11 jubileum in het Herkenbosch. Dus dat waren niet anders dan dat we dit feestje samen kunnen vieren, deze vastelovend. Dus, Jazeker, want vastelovend dat viert. Dat vieren ze samen en zeker niet alleen. Het kan niet missen. Ja, dat kan niet missen. En kunt je ook eens even vertellen wie bevalt de avond? Ja, het is een fantastische avond, ontzettend druk. En natuurlijk zo met al die lui en fantastische artiesten hier, hier in de Spiegeltent aanwezig te zijn. Heerlijk. En ding? ja, de entourage hier is niet normaal, dat is echt heel fantastisch. En ook ik heb in de Spreuk samen zien van vastelovend. Ja, als je dit ziet, dan is het geweldig, helemaal mooi. Heerlijk, genieten dus. Zeker waar, dankjewel. Met alles om de gerig zijn dat ze veel mensen met hem gebracht. Ja, we gaan gewoon knallen vanavond, dat is zeker waar. Ja. En voor dich, volgens mij grote uur dit jaar hoor. Volgens mij grote uur dit jaar. Volgens mij krijg je heel veel aanloop. Ja, we kregen heel veel aanloop. En ook fantastisch als andere verenigingen komen die normaal niet komen. En om samen deze vastelovend te vieren of dit feestje te vieren. Helemaal geweldig. En zeker als ze samen jubileumprins is. Dat is mooier kennen denk ik niet. Dat ken ik, inderdaad. Tot slot allebei uw gesprek. Laat de mensen ervoor. Ja, samen zijn we vastelovend. Heerlijk. Gesprek. Ja, mijn spreuk is samen is niet alleen. Zo'n avond jongens. Ja meiden, wie gaat het vanavond? Wat vind je ervan? Ja, heel goed. Wat is er goed? Wat is er goed? Alles, gewoon met vrienden en zo, alles. Heb je het goed nog gezien? Ja, zeker. Lekker dansen, lekker hossen, springen. Ja, En wat ziet je van elkaar? we zitten allemaal bij de dameschalen. Ja, dat bedoel ik, de meisjes van de Nul, of niet? Ja, En trots, zit je ook trots? zeker. Dat, Nou, veel plezier. dank je. Ja, echte vastelovensvierders, een hart en nieren. Ja, wie bevalt het? Dat zegt ze. Wie bevalt het? Ja, fantastisch. We waren vanmiddag al geliefd met lopende pomp. En ja, de sfeer is geweldig. En goede artiesten ook vanavond. Niks te klagen. Niks te klagen, hartstikke leuk. En voor dich dan, wie bevalt het? Wie bevalt het? Ja, prima. Het duurt een lang wachten, hè, maar dit is toch even, wow, we kennen weer even. Hè. Ja, geweldig. Werd alles uit de kast getrokken, of niet? Wie werd alles uit de kast getrokken? Man? Ja, zo is dat, ja. Ja, en dadelijk een Beppie, hè. Ja, wat wil ze dan nog meer, hè. Ja. Daar gaan we op wachten, hoor. Kijk even. Wat moet we kijken? Oh, een echte fan van Beppie. Kiki. Maar dat is al lang geleden. Ja, 12 jaar. Oh, kijk, geweldig. En toen, wat gaan we vanavond nog allemaal krijgen? Of wat gaat de vastelovend voor dich nog weer? Wat we vanavond gaan krijgen? Geen idee. Laat me verrassen. Laat ik verrassen. En met vastelovend, wat gaat de vastelovend dit jaar nog weer?
We gaan optreden met Terleutse Geest op 1 maart in de Oranjerie. Dat is geweldig leuk. En de rest van de dagen is heerlijk wel. Optocht gieken, joetsen. Zo, geniet ervan. Veel plezier. Ja, dankjewel. Ik ook, hè. Succes met Bas. President Biedenuil, wie wist ze? Wie wist ze zo gaat? Aad en Wies. Aad en Wies. Al heel lang met lopen? 12 jaar nu. 12 jaar. Ja, en wie bevalt dat? Ja, zeer goed. Als Amsterdammer bij de nul, wat wil ze nog meer? Hè? En dan president, ja, dan een droom. En de familie in Amsterdam, moesten die nog uitleggen wie de vastelovend is in de Remuin? Snappen ze het? Ja, wel uitleggen, maar ze begrijpen het niet. Ze begrijpen het niet. En wie wilde het dan nu 8 keer 11 om dit feest met te mogen maken? Ja, ik heb het vorige feest ook metgemaakt. Dat was 7 keer 11. Ja, nu weer 8 keer 11. Ja, dat is fantastisch. Trots? Ja, dat is echt trots. Ja, zeker. En wat wil dat zeggen, president van de Raad? Wat moest ze dan doen? Ja, is de voorzitter van de Raad. Dus we hebben een presidium met een secretaris, een president en een penningmeester. Ja, en ik moet dat zootje bij elkaar rijden. Ja, dat wil ik net zeggen. Hield ze goed in de handje, jongens. Ja, en al die AJLU doen dat, hè. Veel plezier. Ja, zeker. Zeker. Zingen nog het hoester mee. Hey, hey, oh, la, la. Om je
En alles weer het smaak. Het leven is een feest. En altijd al geweest. Ja, het is zo de nog. Heel de beginnen op. Om niet te doen dat ze zitten maar. Op zee. Dan kom ik dich tegen.
En nu de handen op je handje. Ja, kietje voor de kast. Kom je familia. Hey, zing die, ja. Hey, JB, yeah! Hoi, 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 hoi! Ik moet serieus. 2 handen omhoog, 2 handen omhoog, 2 handen omhoog. We gaan schreien. Dan laten we de dag zingen. Ik wil even schoenen. Ik heb de beste dag. Jij bent achteraan. Ze willen